Josh Hutcherson. We kennen hem van deze superbekende scène. Serieus jongens, wat is er gebeurd met ons dreamkoppeltje? Ondertussen is Katniss dit. I don't think you should tell anybody what to do with their body. En is Peeta dit. I mean, als je in het woordenboek zoekt op Glowdown, dan vind je dit eronder. Welkom bij mijn review van Five Nights at Freddy's en net als in de film. Hello. From a bird's eye view. This is a fight for our very existence. You must die. Voor de jongen die nooit horror kijkt, is dit toch wel echt een hele bijzondere film voor mij om te reviewen. Five Nights at Freddy's, het verhaal hoe ik daarheen ging, was dat mensen graag met mij naar een horrorfilm wilden. En ik toen zei, zullen we naar die gaan? En mensen zeiden, nee, niet naar die. En toen was mijn neefje Leon opeens zo van, hey, zullen wij samen gaan daarheen? En toen zijn wij samen geweest naar Five Nights at Freddy's. At Freddy's. Wow. Dus dat was echt vet amazing. De film begint met een jongen desperately in need of a job. I was just calling to see if that job that you offered was still available. En dan wordt hij security guard. En niet zomaar security guard. Maar security guard ergens bij een oud restaurant. Yes. The security guard. I will take anything. Mensen vonden het vroeger geweldig. Maar het is al jaren dicht. This place was huge in the 80s with the kids. They shut it down years ago. En de hoofdpersoon, Mike, die neemt zijn dochtertje mee naar werk. En dat dochtertje lijkt iets te veel op Dora. I will work and you will sleep. I understand. Dan staat er opeens iemand voor de deur. En dan denk je, oké, laat de horror beginnen. Tenminste, ik dacht dat niet. Maar ik kan me voorstellen dat mensen dat zouden denken. Maar dan blijkt dat degene voor de deur gewoon een ander subplot is. Can I help you, officer? En dit onnodige subplot introduceert hem aan de echte horror. De grote mechanische, possessed beesten die daar rondlopen. Goed verhaal. Echt sterk ook. Geïnspireerd op een stom videospelletje. Have you met them yet? En dan is er nog een soort subplot over kinderen die vermist raakten. Wat eigenlijk verder het enige interessante aan de hele familiefilm is. In the 80s, kids went missing. Want hij laat zichzelf elke nacht in slaap vallen om in zijn dromen terug te gaan naar de nacht dat dat gebeurde. Om uit te zoeken wat er daadwerkelijk gebeurd was. Dat is een soort psychologisch tintje. Dat maakt dit vergelijkbaar met Insidious The Red Door. En dat is het enige wat deze film enigszins nog nieuw of goed maakt. The police search Freddy's top to bottom. Dan is er nog een heel ander subplot waarin de beesten Dora proberen te ontvoeren. Maar dat lukt niet. En uiteindelijk overkomt Dora ook helemaal niks. En er komt de hele tijd een soort spanning die wordt opgebouwd die uiteindelijk niet afbetaald wordt. Hello? They never found them. Eigenlijk het enige interessante aan deze hele film vond ik die dromen sequence. Waarin die in zijn droom teruggaat naar zijn childhood. Waar die zijn broertje verloren is en in zijn droom probeert uit te zoeken hoe dat is gebeurd. Dat vond ik interessant verder de hele film. Ach, jongens toch. Dat hoef je toch niet te kijken. En dan was ik naar nog een film. Teleurstellende film. Een Nederlandse film. Hij heet ook net als in de film. Wat ik niet een hele goede titel vind voor een film. Hier is een stukje van die film. Oké, nou, bedankt. De film gaat over twee mensen die proberen samen muziekcarrière te starten. Er gebeurt te weinig voor een niet-biografisch verhaal, zeg maar. Je zou kunnen geloven dat het waar gebeurd is, maar het is niet waar gebeurd. En daarom is het gewoon minder exciting dan je zou denken. Ik vond alleen deze quote wel heel goed uit de film. Roem is geen doel. Eerst vertel je je verhaal en komt roem vanzelf. Dat is ook mijn filosofie. Je kan niet beroemd worden omdat je beroemd wil worden. Je wordt gewoon beroemd als mensen interessant vinden wat je te delen hebt. Dat is het ding, zeg maar. De film was gewoon niet heel bijzonder. Ik ben er op een donderdagmiddag heen gegaan, want ik had echt even niks zin in iets anders. Maar je hoeft dat echt niet te kijken. Dus, korte recap. Five Nights at Freddy's was gewoon niet heel bijzonder. Je mist niks als je hem niet kijkt. En hetzelfde geldt voor net als in de film. En aangezien nu de top 10 komt van de laatste 10 films die ik zag in de bioscoop, gaan films die ik langs geleden heb gezien eruit. Dat zijn in dit geval Stars at Noon en After Everything. En dan komen deze twee nieuwe films erin, net als in de film, en Five Nights at Freddy's. En dan gaan we nu samen kijken naar de top 10.
Op 10 staat de film van deze week, net als in de film. Girl, ik herken jou bijna niet. Je bent een echte ster. Op 9 staat ook de film van deze week, Five Nights at Freddy's. They shut it down years ago. The owner's just not ready to let it go yet. Op 8 staat De Vuurlinie. Ik geloof je wel. Maar ik ben waarschijnlijk de enige. Op 7 staat Astolfo. E questo sta bij Jack Pussy quando sono arrivati. Op 6 staat Happy Single. Oh, ze willen het er niet over hebben. Op 5 staat The Expendables 4. To choose this life over friends, over family. Op 4 staat One True Loves. No matter what you do, you're gonna break somebody's heart. Op 3 staat de film van vorige week, The Killer. This is what it takes. Op 2 staat The Unlikely Pilgrimage of Harold Fry. Who do we know in Berwick-upon-Tweed? We don't. En op 1 staat nog steeds The Creator. This is a fight for our very existence. En aangezien ik jullie ook graag nog wil meedelen de top 10 films die ik afgelopen tijd zelf thuis heb gezien, ga ik dat ook nu doen. En dan gaan we daar meteen mee beginnen. Op 10 staat de 100-jarige man die uit het raam klom en verdween. 3 keer raden waar de film over gaat. Ik heb die film samen met mijn vader gekeken. Ik vond hem gewoon niet heel exciting. Je hoeft hem niet te zien. No more wars after this invention of yours. Op 9 staat The Big Short. I'm sure the world's banks have more incentives than greed. You're wrong. Op 8 staat Die Hard. Ik heb Die Hard gezien afgelopen week samen met iemand van mijn studentenvereniging. Het was een interessante actiefilm. Ik vond hem zelf niet heel bijzonder, maar ik vond het leuk om hem te zien. You can walk out of here or be carried out, but have no illusions, we are in charge. Op 7 staat Gifted. Thanks, as I'm not supposed to correct older people. Op 6 staat Indiana Jones and the Temple of Doom. You know how to fly, don't you? No, do you? Op 5 staat The Lost City uit 2022. I enjoyed your book about The Lost City and I believe you're the one who can help me find its treasure. Op 4 staat Rebel Moon Part 1, A Child of Fire. Die komt uit net uit vorig jaar en dat was gewoon een goede film van Zack Snyder. Ik ben super enthousiast voor zijn Rebel Moon franchise. En in april komt het tweede deel alweer uit en daar ben ik ook echt heel erg hyped voor. Ik vond het echt wel een goede film. Het was veel beter dan ik had verwacht. What do you think they want? Everything. Op 3 staat Indiana Jones and the Last Crusade. This is intolerable! Op 2 staat The Dark Knight Rises. When Gotham is ashes, you have my permission to die. En op 1 staat nog steeds The Dark Knight. You either die a hero, or you live long enough to see yourself become the villain. Dan wil ik jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. Volgende week zijn we er opnieuw op vrijdag om 4 uur. En dan gaan we het hebben over de Marvels. Dus wees daar zeker bij. En dan voor nu wens ik jullie gewoon een super goede week toe. Hoop ik dat jullie het heel gezellig hebben met elkaar. En dan zie ik jullie volgende week weer. Tot ziens. Tot later.